weer en daar vliegt er... Yo, hey! Hier staat een bus en die is gestolen, maar hij staat nog vast. Dan moeten we die eigenlijk snel even... Hallo mensen, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5 LS Speedy hier van Remoor. Dit is Wim en dat is... we gaan vandaag samen op pad met de Tyrann 2016. We gaan eerst even een mooie voertuigcontrole doen. Nou, dit is een beetje de volgorde hoe het allemaal gaat, hè, want je doet natuurlijk gewoon de aan- en uitknop van het voertuig. Of van een voertuig. Van het HONA-kastje wat je, als het goed is... Nee, dat zie je niet. In ieder geval het kastje waar je natuurlijk alles mee bedient. Onder de schermpjes zie je iets branden. Dat is het HONA-kastje, daar zie je niet wat knipperen. Nou, dat druk je gewoon op de aan- en uitknop. Die hou je in en dan gaat hij automatisch het voertuig controleren. Nou, dat gaat dan, wat ik al zei, blauw, stopbord, groen en werkverlichting. En dat gaat dan allemaal weer uit. En dan hou je oranje over op het laatste. En dan is eigenlijk alles compleet. In ieder geval, nu. We zijn ingemeld als de 1201. En we gaan meteen de straat op. Geen bijzonderheden voor deze dienst. Wel een voertuig wat mij hier al opvalt. Is namelijk de Jeep daar in het midden. Die vertoont geloof ik wat sportief rijgedrag. Geen probleem natuurlijk. Maar... En die was ook best wel raar van die rode auto. Dus we gaan even snel deze controleren. Dan gaan we... Ja, nou dat is een heterdaadje om het maar even zo te noemen. Dan gaan we even kijken naar die rode. Maar deze heeft ook nog geen verzekering. Of die is verlopen. Dus dat wordt gewoon deze aan de kant zetten. En die rode, die hadden... Die rijdt zonder rijbewijs. Dan krijgt hij hem op kenteken gestuurd. De rode dan, ook al is dat een wilde gok, want je weet natuurlijk niet of die eigenaar van het voertuig, of die ook daadwerkelijk in het voertuig zit. Dus je kunt wel een bekeuring geven van rijden zonder rijbewijs, maar dat weet je natuurlijk niet. Dus we geven hem niet, heeft geluk, want dit voertuig, ja, die vertoont gewoon zo'n raar rijgedrag, dat daar gaan we gewoon voor bekeuren en misschien zelfs een EMG cursus en alles vergeven. Oh, een oma, hallo. Dat had ik niet zien aankomen. Ik wil graag een rijbewijs zien, jonge dame. Oma zeg ik. Uit 68, oké. Okay. Hey, waar slaan die burn-outs allemaal op, joh? Ja, ik was gewoon mijn voertuig aan het testen. Oké. Okay. Jij krijgt van mij in ieder geval het een en ander. Oh, wacht, je had ook... invalid insurance, hè? En reckless driving. Ik weet dan niet echt wat reckless en careless driving is. Ik denk dat careless minder streng is. Oké, nou, het voertuig wordt in beslag genomen bij deze. Dat hoort gewoon, dat popt op in het systeem. Ah ja, tuurlijk, want hij is niet meer verzekerd, denk ik. En dat zijn flink wat bekeuringen, mevrouw. Maar goed. Eigen schuld, dikke bult. Mag uitstappen. Mag u weg vervolgen. En dan gaan we een takelwagen vragen voor dit voertuig. Hey dude. En ik heb ooit eens een hele gave screenshot als ik het zelf gemaakt. Zo, via deze manier. En die probeer ik nu natuurlijk weer even na te maken. En die zien jullie waarschijnlijk in de thumbnail. Ik word gebeld en die moet ik even opnemen. Ik zie jullie zo meteen als alles weer weg is hier. Ben ik weer en daar vliegt de... Yo, hey! Die gaan we snel aan de kant zetten. Ja nee, ik moet gaan. Daarom werd ik gebeld. Ik moet echt gaan nu. We gaan het proberen, we gaan het proberen, we gaan het proberen. 1 gewoon de snelweg opge... Ik wil bijna zeggen opgepiept, maar opgevlogen. Nee, dit was hem niet, hè. Die zijn gewoon beide op de snelweg daar beland. Eentje ligt daar geloof ik op zijn dak. Levensgevaarlijk word ik. Oh, dit gaat helemaal fout. Waarom doe ik dit? Waarom doe ik dit? Oh, hij crasht ook. Daar zijn we weer.
En voordat ik verder ga wil ik ook nog even iets zeggen, of ja ook, ik zeg ook omdat ik 2 minuten geleden heb opgenomen wat ik voorafgaand van de video van een paar dagen terug heb gezegd. En dat is namelijk tot ik in die video iets met terrorisme heb en tot ik niet wist dat die video een paar dagen zou online komen nadat het de voorvallen in Utrecht zijn gebeurd. Dus ook hier weer zeg ik van sorry voor de mensen die de vorige video niet hebben gezien, maar wel de titel en zeggen van nou je klikt niet op. Als je hier wel op klikt en je denkt van ja dat sloeg nergens op als je video online zet. Die video had ik weken van tevoren opgenomen, misschien wel dagen, weken. En ik wist niet dat het ging gebeuren en die overweging om hem toch te uploaden heb ik toch gemaakt. Omdat ik dacht van ja, het was niet en niet mijn bedoeling. En het heeft toch wel ja, niet heel veel met elkaar te maken. Alleen tot het terroristen zijn misschien. En tot ik het jammer vind dat mensen misschien over mij denken dat ik zit te spotten met de voorvallen in Utrecht. En tot ik daar duidelijkheid in wil hebben dat ik absoluut nergens mee spot. En zelfs in de video die op de dag zelf online kwam, 18 maart. Die ik dus ook veel van tevoren had opgenomen. Zeggen mensen van je zit ermee te spotten. En ja, sorry dat ik zeg, maar dan ben je echt dom. Want ik kon het niet weten en ja, ik vind het echt heel belachelijk. Dus laat dat even duidelijk zijn. Voor nu gaan we gewoon een leuke video maken samen met mijn collega waar we zijn gebleven. Dus voor mij een paar dagen later. Het eerste gedeelte van de video is op vrijdag opgenomen. En dit gedeelte is op maandag 18 maart dan opgenomen. We gaan deze bestuurster even aanspreken. In ieder geval, ik weet niet helemaal of ze hier bekend is in het gebied. Maar hier om de hoek, daar net boven. Want ze rijdt nu een rondje trouwens, besef ik nu. Doet ze een beetje raar rijgedrag vertonen. Ze stond daar stil en toen reed ze toch wat door en ik snap me niet helemaal. Dus ik wil graag even een rijbewijs van u zien, mevrouw. Ja, dankjewel. Checken we die even na. Oké. Of kijken we die even na. En checken we die even, want anders zijn je pleonasme of weet je wel weer. Heeft hij iets gedronken? Heeft hij iets gedronken vandaag? Nee. Heeft hij drugs gehad? Oké, nou ze zegt bij gedronken zegt ze nee. En bij druk zegt ze, ik hoef je niet op te antwoorden of ik ben niet verplicht om te antwoorden. Klopt inderdaad, ik ben niet verplicht op de vragen die we stellen. Dat is goed recht. Ik ga er wel even blazen voor mij. En even een speekseltest afnemen. En er komt al een F van veel geloof ik, of wat staat er allemaal voor, uit. De P van passeren is in België geloof ik weer fout. En de A is van aanhouden en de F is van, ik weet het niet meer. Ik weet het niet hoe het zit, niet meer. Ik heb het nooit geweten echt. In ieder geval zij is aangehouden, zij mag uitstappen. Dat is toch maar goed, want normaal krijg je dus voertuigen die iets niet in orde hebben. Die krijgen zo'n wit bolletje op de kaart. Zij had dat niet en toch bleek ze gedronken te hebben. Dus dat is mooi. Je mag uitstappen. We hebben deze aangehouden rijden onder invloed. Nogmaals, ik ben niet aan het verplicht op de vragen die we stellen. Je hebt recht op een raadsman zelfs ter plekke voordat je wilt antwoorden op de vragen. Of gaat antwoorden op de vragen die ik u stel. Ik ga in ieder geval met mij en mijn collega mee richting het bureau. Waar wij u gaan voorgeleiden aan hulpprocedure en justitie en nog een tweede ademanalyse gaan doen. Gezien wat wil ik zeggen. Gezien hier een parkeerplaats is, zet ik gewoon de auto hier neer. Van de. En ik kan ze er later ophalen. Nogmaals, en mevrouw, de auto blijft hier staan. Sleutels heb ik, die krijgt u op het politiebureau terug als u vrij bent. Oh, en een crash, dat is ook niet mooi. Gaat er nu gebeuren? Oh my god, niet zo schreeuwen. Stap maar uit hoor. Doei. Goed, transportje is soort van afgerond. Ik kan er nu wel heen rijden, maar dat is ook logisch. Pakken de volgende patiënt, wil ik bijna zeggen. Pakken de volgende verdachte. Die brengen we dan eens nog naar het bureau. Want ik heb een collega gepakt, puur zodat jullie weer eens transportjes kunnen zien. Want dat zien jullie graag, hoor ik van jullie. Dan krijgen we dit weer. Eén kan wel handig, je kunt precies zien hoe hard iemand voor je rijdt, maar ja. En het is een soort het is gewoon ANPR-kamer. Eigenlijk moet ik die gewoon eens aanzetten. Als ik bijvoorbeeld eens met de Volvo rijd. En je kunt zelfs nog instellen tot die verder van je afgaat. Kijk bijvoorbeeld, nu kan ik daar zo. En je kunt ook nog eens, ja dat moet ik echt eens doen. Ik doe het eigenlijk altijd meteen uitzetten. Maar kijk, je kunt dus aanpassen. Eigenlijk moet je gewoon eens op de snelweg gaan staan. En zeggen van je zet dat ding daar neer. Misschien is dat, je krijgt toch wel eens die melding. Speed trams of zoiets. Ik rij je even aan de overkant. En dan denk je altijd van ja, ik weet niet hoe dat moet, maar dat is gewoon over dit gewoon. En dan krijg je dus, dan zet je gewoon deze bijvoorbeeld hier zo neer, als ik deze hier nou neerzet. En dan ga ik, het zit niet in deze auto, zet Tourant, ze hebben geen ANPR-kamer.
dan krijg je dus, normaal als er een auto langs rijdt, kun je en zien of hij te hard rijdt, dan hebben we dus een meting gedaan. En je ziet ook nog als het kenteken niet klopt, dus dat moeten we meteen doen. Maar eerst gaan we naar een gestolen bus. Waarom? Omdat het kan. Hier staat een bus en die is gestolen, maar hij staat nog vast. Dan moeten we die eigenlijk snel even klem zetten. Hij staat echt vast, mooi. Hoi, oh nee, nee shit. Ik wil graag een kaartje kopen. Ah nee, ik heb nog een chipkaart. Oké, uitstappen. Nu is het mijn bus. Hey, luister eens jonge dame, u bent aangehouden. Staan blijven. Hoppa. Probeer weer iets, uit of niet. Dan gaan we met deze. Ik ga niet meteen deze, eerst eens dreigen met deze. LSPD, don't make me shoot ya! Hey! That ain't real! Nou is hij bus tot stilstand gebracht en verdacht aangehouden. Ik wil er bijna op de 8 drukken voor een transportje, maar we nemen er gewoon zo mee. Ik ga wederom niet fouilleren. Het zou mij verbazen als hier een AK-47 of zo verstopt zit ergens of wat dan ook. Dus dat doen we gewoon lekker niet. U mag trouwens wel instappen. Ik riep u niet door mevrouw, ik riep deze mevrouw hier. Toegang is beschadigd. Stap in, stap in. Ze heeft waarschijnlijk gedronken, maar dat gaan we allemaal via een ademanalyse op het bureau even uitzoeken, want we kregen in ieder geval een melding van dat ze wel erg naar alcohol rook. We gaan die bus niet afslepen, want ik kreeg geloof ik een melding tot er geen voertuig in de buurt was die voldeed aan, stap nou niet steeds uit. Dat kun je fixen dan ik dit zo. Stop in. Tot er geen voertuig in de buurt was die voldeed aan de eisen voor af te worden gesleept. En dan blijven we daar ook gewoon lekker uit de buurt. En deze mevrouw dus even naar het politiebureau brengen, naar de cel. Hebben we dat gedaan, dan gaan we nog even door. Ja, trouwens zie je die, jullie zullen denken, hoe ging dat met die achtervolging, maar die achtervolging toen straks dan had ik het over. In het begin van de video, ja, toen crashte die. Hadden jullie geloof ik nog gezien, maar meestal begin ik dan, kijk dan hang mijn game vast en dan blijf ik praten van, oh shit, hij crasht. En dat horen jullie vaak nog. En dan denk ik van, ja, wat is er nou, hè? En dan hoor ik niks. En dan zei je nog van, oké, nou goed, hij crasht, ik zie jullie zo meteen, maar dat neemt hij dan toch niet meer op zich. Dus misschien heb je dat wel gehoord, maar dat zie ik pas tijdens het editen. Dus in ieder geval, die melding crashte. Ik heb ze niet meer aangetroffen helaas. En wat ik al zei, ik moest ook gaan. Dus dat is dat. Nou, we gaan er even overdragen naar een andere collega. To do is fouilleren en ja, dat voorgeleiden. En dan kunnen wij tenminste door naar meldingen kijken. Dus het is leuk dat we transportjes doen, maar de hele afronding, dat lijkt me niet echt van toepassing, toch? Zeg je, dat wil ik ook nog zien.
inmiddels koffie gedronken op het bureau en dan gaan we meteen eens achter deze Audi aan. Want zoals je hoort misschien, die is een beetje raar aan het doen. Of die heeft zijn auto gewoon kapot. Fuck this shit. Maar laat me niet echt nodig. Wat er wordt gedaan, revving of weet dat ook alweer. Gewoon zeg maar vol gas geven zoals ik nu doe, alleen met een Audi S7 of S5 of wat dat ook is, ziet dat dan natuurlijk of klinkt dat natuurlijk wat mooier. Goedendag. Oh, komt er nog eentje over de stoep. Hey, rijden we sneller naar huis in. Wow, hold up! Dat is helemaal fout geloof ik. Oké, blijf even staan. Hoi. Dat was fout. Blijf even wachten, ja? Die wil ik zo meteen nog even bekeuren. Even kijken. Nou goed, ik kan even niet verder gaan met de normale gebruikte dingen. Maar goed, van waar de die dingen op straat, wat wij aan het doen, zal maar even vragen. Ik hoef daar geen antwoord op te geven, dat klopt inderdaad. Goed, heb je iets gedronken toevallig? We gaan wel even blazen namelijk. Was dat een vraag? Oké. Nou, ga anders maar bezitten, ja natuurlijk. Nou, dat komt zo. Heb je drugs genomen? Oké, dat is heel mooi. We gaan toch even blazen. We blazen tot ik stop zeg. Blazen ook maar. Oké, en nog even een speekseltest afnemen. Als het allemaal goed is, krijg je in ieder geval mijn keuring voor het krijg eens aan. Cocaïne en MDMA. Goed, met deze aangehouden, maar onderuit die onderspreekt wat ik al had gezegd voor het rijden onder invloed van cocaïne en MDMA. Ik ga even met ons mee. Ben er net een scheel, dik de bed. Ja, dat is hier. Voertuig laten we even afslepen. Op eigen kosten. Is dat geloof ik. Meneer, kom ze bij hoor. We staan natuurlijk niet helemaal handig voor een verkeerscontrole hier. Volgende keer goed leermoment voor me. Kijk. Als zo iemand nou duidelijk onder invloed is, dan ga je die geen seconde verder laten rijden. Nu is dat ook wel zo, maar dat wist je niet. Als het nou de volgende keer is, kunnen we die misschien even beter naar de achter meenemen. Hoi. Hey. Wat ben je aan het doen, joh? Daar hoef ik geen antwoord op te geven, hetzelfde. Zeg, je rijdt over de stoep. Dat is verboden. Dus krijg je wel een bekeuring voor, maar dat kan ik geloof ik niet doen, zo te zien. Dus ik wil graag even een rijbewijs van je. Ik weet trouwens niet, kwam er iets waar ik rekening mee moest houden als je bij hem in de buurt komt? Met ice, look, red ofzo, of alcoholgeur. Mag even blazen voor me, gaan we het toch ook nog maar even doen. We hebben in ieder geval de gegevens al van de meneer. Thanks. En die nog even. Het is natuurlijk niet de gebruikelijke manier om via de stoep te rijden. Mocht het allemaal negatief zijn en de gegevens goed uitkomen, dan nou ook. Oké, goed. Mag je ook omdraaien. Aangehouden. Verrijden onder invloed. Waren er niet zacht gekomen als je gewoon via de weg was blijven rijden. Dus je bent niet al verplicht. Je hebt recht op een raadsman. En jouw voertuig wordt ook afgesleept. Wat ik ga doen. Ik ga beide personen even meenemen. Ook hem. Want als ik nou een transportje vraag, dan komen die ook voor de mevrouw. Dus aangezien het echt 100 meter verderop is, neem ik hem ook gewoon even snel mee. Ook al mag dat niet, hè? Het mag niet, ik weet het hoor. Maar... Of kan. Kun je maar één iemand...
Ja, ik zag het op de kaart op me afkomen. Kwijt zijn. Ah nee, er zitten nu alle twee erin. Ja, goed. Zo. Een hele drankpot. We nemen deze nog maar even mee naar binnen. Oh, dat is niet zo mooi. Zo, en de dienst zit er weer op voor vandaag. Denk dat een wat rustiger en misschien zelfs voor sommigen wat saaier dienst is geweest. Maar goed, hoort er ook eens bij. Of ja, hoort er ook eens bij. We hebben gewoon wat andere dingen gedaan dan normaal. En wat minder meldingen. Ik zou zeggen, ik zie jullie graag over een paar dagen bij een nieuwe video zitten. Als ik zo nadenk, is dat geloof ik een roleplay video met het MMT Mobiel Medisch Team. Ik zou zeggen, tot dan. Doei!